Ome Hein had in de week een landbenoverij in een donker buien opgenomen. En verachten nog geen 14 dagen waren er voorbij, of er was maar een preekje opgekomen. Niemand wou verkeerd geloven, ieder moest hetzelfde zien. En ze vielen op de lijst aan mensen allen. En ze lazen voor hun ogen dan op 17:10. Ome Hein, de motte prijs, die was gevallen. Het was een trein, het was een trein, tot gedicht met wat een bom. Maar wat mooi kan in godsnaam mee beginnen. Kom wel goed, riep Ome Hein, dit nou net er niet voor mij. Ene twee dat haalde de andere naar binnen. Eindelijk stonden de putten, eens gedrongen, eens gebouw, water voor de buitenbenen moeten weten. Ome Hein strikt wel de knevel en deed trotsig als een pauw. En hij liet er hem meneer de nummer 7. Hé meneer, kijk in een boek en riep zo luid met hem te vrij. En dan bracht de hele spanning voor me vreugde. Al de moeite was vergeten, het was de reis van de molaar. En ze zongen dat het iedereen verheugde. Het is een trein, godverdikt me wat een bom. Ome Hein, dan zag je nog een linkerzinnen. Is niet goed, riep Ome Hein, in die dure tijd toen zwijn. Wie dat binnen hebben, binnen toch maar binnen. Maar om weken komt er weer een beetje kinderlijke heer. En de hele boel van mannen van de mannen. Want die vent van godverdikt me wat een kaal gelikte beer. Met een grote groene paardpot aangedragen. Ome Hein begon te raken, door het leven heen. Tot we hadden spelen die naar de benen. Hele vrouw begon te razen en te schelden van de schrik. Ome Hein kreeg niet zo lelijk op de wijken. Wat een trein, wat een trein, wat verdikt me wat een bom. Echt het mooiste nog gereden op de binnen. Wees maar zo, riep Ome Hein, want we hebben toch te zijn. Dat we nat van buiten en van binnen binnen.